De laatste vraag is blowen of zuipen? Hallo allemaal, that used to be. Gelukkig nieuwjaar en de beste wensen voor 2022. Ik hoop dat jullie allemaal een heel mooi nieuw jaar tegemoet gaan en dat jullie ook maar veel Nederlands mogen leren. En in deze eerste video van 2022 ga ik jullie testen in hoe Nederlands jullie eigenlijk op dit moment al zijn. Ik pak mijn microfoon erbij en 10 kaartjes met 10 vragen over jullie etensvoorkeuren. En wij hebben een echte show met 2 gasten, 2 Nederlanders, die ik deze vragen ga stellen. Maar doe thuis dus ook mee, want aan het eind van deze show gaan we op basis van hun en jullie scores kijken hoe Nederlands jullie allemaal zijn. Oké, zijn jullie er klaar voor? Hallo Lieke en Jan. Welkom in de studio. We gaan dus testen hoe Nederlands jullie zijn. We beginnen direct. Oh, de kaartjes los. Ja. De eerste vraag is: wat eet je als ontbijt? Ik eet meestal een boterham met hagelslag. Niks. Ik ontbijt niet. Oh, Jan. Nee, geen punten voor jou. Maar Lieke, jij krijgt natuurlijk 5 punten. Want een boterham met hagelslag is heel Nederlands als ontbijt. Andere goede antwoorden zijn een boterham met kaas of pindakaas. Of muesli of krusli met yoghurt. Dus als jij thuis 1 van deze antwoorden hebt, krijg je 5 punten. Dan vraag 2. Wat eet je als je op het treinstation bent? Meestal trek ik zo'n bami-schijf uit de muur. Meestal haal ik een broodje gezond bij La Place of een croissantje bij Albert Heijn to go. Ja Jan, jij krijgt 5 punten. Want snacks uit de muur zijn super Nederlands. Maar Lieke, helaas voor jou maar 3 punten. Een broodje gezond bij de La Place is super Nederlands. Maar een croissant? Nee, is dat niet te Frans? Een ander antwoord voor jullie thuis dat ook goed is dat je niks koopt. Want eten op het station kost geld. Dan vraag 3. Omschrijf je favoriete lunch. Ja, meestal wel een boterham met kaas en een krentenbol en een gezonde verse jus d'orange. Broodje kroket en glas karnemelk. Ja Jan, jij krijgt 5 punten. Een broodje kroket met mosterd is super Nederlands. En natuurlijk karnemelk. Karnemelk is zure, dikke melk. En natuurlijk krijgt Lieke ook 5 punten. Want een broodje kaas en ook de krentenbol is typisch Nederlands. En een jus d'orange is gewoon een chic Frans woord voor sinaasappelsap. Alle antwoorden met brood of een tosti, die zijn ook goed. Dus als jij ook zoiets eet, krijg je nog steeds 5 punten. Nou, dan gaan we naar vraag 4. Jullie voelen hem vast wel aankomen. Wat is jullie favoriete avondmaal? Ja, ik hou niet zo van koken, dus meestal heb ik gewoon een magnetronmaaltijd. En anders dan ga ik altijd naar de Chinees en dan heb ik bijvoorbeeld Fuyong Hai. Dat vind ik lekker, Fuyong Hai. Ik kook altijd vers. Ik vind die potjes van Hak vind ik ideaal. Met doperwtjes en pintjes. En gekookte aardappelen met een gehaktbal. En dan lekker die jus
over die aardappelen. Oh, wauw, alweer 5 punten voor jullie allebei. Het klinkt misschien vreemd. Chinees is Nederlands. Nou, ik kan je verzekeren dat echte Chinezen zich schamen voor de Nederlandse Chinees. Er zijn ook echte Chinese restaurants. Maar ik neem aan dat Jan de Chinees bedoelt die vernederlandst is. Andere goede antwoorden voor jullie thuis zijn natuurlijk stampot, pannenkoeken of je haalt een patatje bij de snackbar om de hoek. Nou, over patat gesproken. Een patatje oorlog of een patatje met? Moeilijk. Nee, ik kan niet kiezen hoor. Kan het ook een patatje flip zijn? Ja, jullie krijgen allebei 5 punten, want patat is sowieso altijd goed. Nou, wat is nou het verschil tussen patatje met, patatje flip en patatje oorlog? Patatje met is met mayonaise. Patatje flip is met mayonaise en pindasaus, maar zonder uitjes. En een patatje oorlog is mayo, pindasaus, uitjes en soms ook curry. Volgende. Ja. Patat in een puntzak of patat in een bakje? Puntzak, bakje natuurlijk. Met een vorkje ook. Anders krijg je van die vieze vingers. Ja, Jan, jij krijgt alweer 5 punten. Maar Lieke, een vorkje. Nee, oké, 0 punten voor jou, want patat met een vorkje, nee, dat is echt een no-go. Aan het eind van het eten moet je je vingers aflikken, natuurlijk. Nou, haring, ja of nee? En zo ja, hoe eet je hem dan? Ja, ik ben een Nederlander, natuurlijk. Maar op z'n Amsterdams, dus gesneden met uitjes. En dan met een vorkje om het zo te eten. Want nee, ik wil... Ja, die handen, nee. Geen vieze handen. Je verkracht je haring, joh meid. Je moet gewoon zo bij zijn staartje pakken, zo. En gewoon in één keer zo naar binnen. Ga toch niet snijden en uitjes en ja, Jan, jij krijgt alweer 5 punten. Want de enige manier waarop je echt een haring kan eten is bij de staart. Oké. Dus, ja, dat is de enige manier. Ja, Lieke, je krijgt 1 punt. Je eet tenminste wel haring. Maar echt, schat, leer het op een echte goede manier te eten. Oké, vraag nummer 8. Wat is je favoriete toetje? Flaflip. Nee, ik eet geen toetjes. Ik doe aan de lijn. Ja, natuurlijk Flaflip. Oh, goed zo Jan. Je krijgt 5 punten. En ja, Lieke, je krijgt 3 punten. Want als je aan de lijn doet, ja, dan kun je natuurlijk geen toetjes eten. Als je vla eet, hopjesvla, vanillevla, ander soort vla, dan krijg je altijd 5 punten. En als je ook aan de lijn doet, krijg je er ook 3. Oké, 1 na laatste vraag. Wat eten jullie bij de borrel? Bitterballen. Ja, bittergarnituur met bitterballen, kaasvlees, mini frikandellen. Ja, jullie krijgen natuurlijk allebei 5 punten. Want borrelhapjes, borrelgarnituur, bitterballen, dit past allemaal heel goed bij de borrel. Als jij blokjes kaas eet met vlaggetjes erin of gesneden stukjes worst, dan krijg je ook 5 punten. De laatste vraag is blowen of zuipen? Ik blow niet. En zuipen? Je bedoelt bier zuipen?
Nee, doe mij maar een zoete witte wijn of een rozeetje. Lekker buiten op een terrasje. Nou, ik vind dat helemaal niks, dat geblow. Doe mij maar een biertje. Lekker pilsie. Met mijn vrienden in de kroeg. Nou, oké, jullie krijgen allebei 3 punten. Deze antwoorden zijn dus goed. Als jij bloot, krijg je 5 punten. Als jij je never drinkt, krijg je ook 5 punten. Nou, wie is de winnaar? Laten we kijken naar de score. Aha, Jan heeft 43 punten en Lieke heeft 35 punten. Dus gefeliciteerd Jan! Ja, heel goed gedaan. Hoeveel punten hebben jullie? Neem even de tijd om alles op te tellen, want nu gaan we kijken naar de resultaten en of jij typisch Nederlands bent. Voordat we verder gaan, gaan we heel even naar de reclame. Oké, 0 tot en met 20 punten. Wat staat er hier? Jij bent zeker niet in Nederland geboren. Kende je de etenswaren wel? Welke kende je nog niet? Probeer eens wat meer te proberen. Of forceer jezelf een beetje. Want je bent een Dutchie to be, niet waar? 21 tot 35 punten. Waar kom jij vandaan? Als je in Nederland bent geboren, dan wat is er misgegaan tijdens jouw opvoeding? Als je niet in Nederland bent geboren, nou, je bent wel goed op weg. Doe nog maar wel een beetje meer je best. Pak die haring bij zijn staart. Kijk, ik zeg het ook tegen jou, pak hem bij zijn staart. Ja, Lieke. En huppakee. In 1 keer naar binnen. Nog steeds grappig. En bestel eens een patatje oorlog. En neem een glas karnemelk bij de lunch. En de laatste. 36 tot 50 punten. Jij bent op en top Nederlands. Gefeliciteerd! Ja, je mag jezelf met trots een kaaskop noemen. Misschien dat je soms toch een beetje andere voorkeuren hebt. Maar alsnog, juist, jij bent qua etensvoorkeuren, qua smaak, qua traditie, qua dingetjes, een echte Nederlander. Ik weet niet of je er trots op bent of niet, maar je bent het nou eenmaal. Dank jullie wel allemaal weer. Haha. Wil je trouwens weten wat mijn score is? Ja, wat mijn voorkeuren zijn? Ga dan naar mijn Patreon pagina. De link vind je in de beschrijving. En daar kun je ook de test nog een keer doen. Als je nog meer Nederlands met mij wilt leren en je bent nog niet geabonneerd, doe dat dan nu. Vond je deze video leuk? Geef het dan een like, alsjeblieft. Oh mijn god, dat is leuk zo'n microfoon, hè? Geef het dan een like, alsjeblieft. Laat ik deze wegleggen nu. De quiz is klaar. Zo. Ja, oké. Wat vonden jullie van deze quiz? Vonden jullie hem leuk? En zal ik nog meer quizzes doen over andere dingen over Nederland en Nederlanders? Zet het in de reacties als je dat leuk vindt. Nou, ik zie jullie weer heel gauw in de volgende video. Ik wens jullie een fantastische dag. Doei!